Het was de Tour van Jonas Vingegaard. Hè? Geel, Bollen en twee ritten gewonnen. Het was de Tour van Wout van Aert. Drie ritten gewonnen in die groene trui. En de prijs voor de superstrijdlust. Het was de Tour van het teamwork van Team Jumbo-Visma, dames en heren. En die Tour van Jumbo-Visma gaan we nog eens herbeleven. Vingegaard. Wat een sterke openingstijd van Vingegaard. Gedragen door de Denen. En is zelfs sneller dan Primoz Roglic, de Olympische kampioen tijdrijder. Wout van Aert now accelerate. God, dit is een waanzinnige actie. Wat een inspanning. Ja, dit is een peloton dat compleet explosie. This is a furious attack to win the stage. Wout van Aert solo. Het is niet te geloven. Goh, wat een ramp. En hier een probleem voor Vingegaard. Goh. Ja, Pogacar weet intussen hoe het zit met de kopmannen van Jumbo-Visma. Jumbo-Visma staat op het punt de Tour te verliezen in de Kasseirit. Wout van Aert, ja, is een modelploegmaat. Vingegaard beperkt de schade. Bedankt. Ja. Dank u wel. Wat een mondige samenvatting, ja, dat we een lekkere kutdag hebben gehad. Hij gaat gewoon wegrijden van de rest en hij pakt hier gewoon 10 seconden de ritwinst en de gele trui. Pogacar rules. Wat een strijd tussen die twee. De Deen of de Sloveen. Pas op. Snoepen en hij doet het. Hij pakt de ritwinst voor Urska. Van Aert zit daar nu wat ingesloten. Moet er nog uit geraken. Kan Wout van Aert dit dan nog recht trekken? Hier komt de opening op rechts. Wout van Aert of Michael Matthews. Van Aert komt er langzij. Van Aert gaat erover en Van Aert wint opnieuw. Zijn tweede ritwinst in deze Ronde van Frankrijk. Na Calais is er los aan. Ja, rit 8, twee overwinningen. We staan er goed voor en we gaan zo verder. Cheers. Young man came from hunting, faint, time weary. Ze proberen hem af te matten op deze manier, de ongenaakbare. En nu Vingegaard. Hola, en Pogacar blijft zitten. Pogacar blijft zitten. Ja. Deze man is echt ontketen. Dit is niet de gewonnen Tadej Pogacar. Is het een hongerklop? Jonas Vingegaard pakt de etappe en de gele trui erbovenop. Een meesterwerk. It's hard for me to put words on. This is what I dreamt of. De groene, de gele en de witte trui samen op kop in de Ronde van Frankrijk. En Wout van Aert rijdt het vat leeg. En Pogacar lost op de flanken van Otakamp. En twee Jumbo-Visma's zijn weg. Wat we hier nu zien, dat tart toch alle verbeelding. Pogacar, de dubbele toerwinnaar. Opgelost is de zaak. Helemaal leeggereden. En hier de solo. Jonas Vingegaard. Wat een triomf voor Jumbo-Visma. De hand op zijn hart. De mooiste overwinning uit zijn carrière misschien wel. Op Otakam. Jonas Vingegaard gaat de Tour winnen. Hij gaat niet meedoen. Nee, laat zich daaruit zakken. Wout van Aert, kansen opgeofferd. En daar komt Laporte. Laporte die er op die manier naartoe wil en die dan erop en erover gaat gaan.
gaat niet stilvallen. Gaat nog eens recht op die trap staan. Christophe Laporte gaat een etappe winnen in de Tour de France. Dan wordt dit de vijfde voor Jumbo-Visma. En hier het zegenbaar. Laporte pakt hem in Cahors. Hier komt een knalprestatie, een kanontijd, een geweldige prestatie van Wout van Aert. En Vingegaard maakt het feestje bij Jumbo-Visma helemaal compleet. Komt hoofdschuddend over de streep. Het is 1-2. Jumbo-Visma, zesde puntje op de i. These guys are really my friends. Brothers, I would say. Ja, een prachtig overzicht gemaakt door Rutger van Severen en Nikeli de Koning.